En ik zie die mooie wagen van Jan Ebbinga daar al rijden vanuit Urenterp. Dat zijn toppers van de Charles 4 Urban 466, waar de Burg en Wietse. Nou, ze gaan hem halen. Ik hoop niet dat dan in de andere hal de competitie wordt verleden. And we hope that Jan will come in here and not driving the competition in the other hall. Kom eens aan. Mooie reactie van haar. Weet het niet. And our ringmaster Harm is not sure. Zijn er ook al mensen die morgen weer terugkomen? Do we have people in the audience who are coming back tomorrow? Mooi. Yes, I'll be there tomorrow, definitely. Allemaal tegen hebben al muziek. We hebben altijd met de merken. We're going to start at 9:30. En je hoeft echt niet voor de hele muziek in. Ah, de stemmen jury zit al in. And the judges are more than ready, waiting for the horses to come in. Kijk, zeker voor die ook. Oh. Ja, mensen, hij is in aanloop. Maserati en Ferrari. Oneven, Burg en Wietse. Jan Ebbinga. De rechterorgaan. And there he is, Jan Ebbinga. And it's definitely worth the wait. Beautiful, impressive. Burg van Charles 4 Wietse op Urban 466. Heraert. Second one in the arena is Gerard Pamma together with Bart and Meino. Paarden van stal van Pa en Ma. 2:45. 2:45. Do you recognize the number? Albert Lux is about to come in with Cecilia and Sari von Greifenstolz. Van Ralf Reinhard Luzak. Morgen nog de uur aangespannen. Albert Wim Andela, together with Jasper van der Spier and Murk van de Pikkestelp. Alves die de zoekzaak komt eraan. Super staat opgespannen. Op even op te wachten. Maar het is gelukt. And we are looking at Augustinus Hoekstra together with GPD Jelte and GPD Melle. Dan nog één aanspanning. En dat is wel Beckholt op nummer 18. And the last one. Wessel van der Steldiek. Waar we Andy Spier in blijft. Paardhuis van Albert Wim Andelaan.
En dat is het eigen Velke Holtrop together with Hessel van de Steljedijk en Rudy. deelnemers aan de superfinale houden zich al gereed. Dat zijn de fietsen Hoekstra met GPD Aaron en Hammers met Opnieuw van der Wel. And then also in the background, the horses that just won the competition need to get ready for the overall championship while we are enjoying the horses to fly competition show driving. 3 aanspanningen straks in de superfinale. We gaan de 2 spannen niet aanbrengen. The 2 span horses here are not competing for the overall championship, but it's actually a really nice competition. And quite impressive having 2 Friesians in front of your carriage. De Polonaise hadden gedaan. Hier net in de piste. Waar maken we dat mee? De jury in de Polonaise. Dat kan alleen jammer. And the competition is starting. Please enjoy. Are we ready? Door de signaal. Komen ze. Kijk je. Punten. Let in de opvolg. Sturen. Snel. Friese wacht. Rechts. Eenheid in het stand, eenheid in houding, eenheid in beweging. Die al verder. Horses to ride, KNVB Sportcompetitie, Target, start. En Harvard geeft dan weer aan, met Jan en ik gaan aan de hand, overgaan naar de andere hand. Beetje Braziliaanse klappen, muziek. Maar het liefste waarde, kom weer voorbij. Welke is de beste? Zo dan ik de kritisch sterke, kritische blik van de zielenleden. Thomas van Rijden, Erik de Hoorn. Laten we dadelijk weer een aantal aanspanningen als eerste binnenboeken. Binnenkomen 26. Jan Ebbinga opstellen. Opstellen 67. Dan binnenkomen 745. Opstellen 207. Binnenkomen 18. En dit komen 184. Dames en heren groepen, opnieuw weer een selectiemoment. Opnieuw heeft de jury gekozen 3 aanspanningen aan te roepen om het overkant medaille aan te gaan. Dat wordt een felle strijd. Nummer 26, nummer 67 en vervolgens nummer 245. Het gaat er nu ontspannen met Dirk Kennitse en Jan Ebbinga, nummer 26, hier in de finale. Met uw favoriet van deze aanspanning, laat het ons zitten. Al denkt u de nummer 67 voor de winnen. Jasper van Stel die in de rug van het gestel met Elbertin Andela. Of Albenux, het paarden Cecilia van Gravenstad, Sagi van Gravenstad, Moeder en Lotte. Enthousiaste
Jasker. Kritische blik van de jury. Jongens en eens op. Wie is de favoriet van de jury? Opstellen, nummer 67. Dan 26, 245. Horses toe naar KNVB Sportcoalitie, KNVB Spannen, de finale hier in Leeuwarden. Een opgeplaatst aanspanning, nummer 67. Harnessed in pairs. And we have a winner. Albert Wim Andela, together with Jasper van de Stjeldijk and Murk van de Pickerschelp. Listening to the judge. And, we had some difficulty with the placement in the top two. Placed, and then in the second round that they did, we saw a slight difference, so we changed our placement. It's a nice combination, and then second place is 245 Albert Lux with a good front and a nice pair horses together. Dankjewel, mooi gesproken in de vorige zesde met 13 punten. De stand naar 184, GDD Jelte, GVD Medden met Augustinus Hoekstra. Zuurzijde sponsor treden weer naar voren om de prijzen aan te geven. And we're going to do the prize giving. Mensen op de vijfde plaats met 18 punten. Placed fifth with 18 points. Carriage number 18, Hessel van de Stjeldijk en Rudy H.A. A small applause for Felke Holtrop. We are waiting for the horses to calm down a little bit. Ja, en er staat de vijf. Placed fifth. Dan gaan we nummer 4 naar voren vragen, 22 punten. Carriage number 4. Gerard Pama, together with Bart and Meino. Placed third, 25 points. Cecilia von Greifenstulz and Sari von Greifenstulz, together with Albert Lux. Jury weer vertegenwoordigd door de voorzitter Oene Bosma, gezien Helga van Kor, gezien Sander Korstra. En sponsor Alex Steenborg en Dr. Brit. Dan gaan we naar nummer 2. Placed second. A beautiful second place for Dirk and Wietse, together with Jan Eppinga. And then we're going to the champion, scoring the max in the selection competitions. 30 points. Murk van de Pickerschelp, Jasker van de Stjeldijk, together with Albert Wim Andela.
Iets zo staat de wethouder, Henk Hars, de wethouder en Mengele Veurling direct aan de eerronde van de spannen. Was jullie binnen. And we're going to continue with the overall placement, the well-known Stinen Hinder. But first we're going to do a lap of honor, of course. In de finale. We denken samen uitwerker Alexander van de Horstenstoelbaar, onze topsponsor van deze competitie. Bloemen erbij, twee wachtenscherpen. De kampioensaanspanning met de Elbertin Andela. Even de maatjes hier te doen. Kampioen dagen twee spannen, dubbelspan, seizoen 25-26. De voorzitter Oele Bosma naast de sponsor Alex Nijboer. Goed, wanneer de paardjes gemaakt zijn gaan we hier onder inzetten. Muziek hoort daarbij. And we're going to get ready for the lap of honor. Dat paard heeft Elbertin samen met Aarzelbouwbaan. En hier is hij dan, de kampioen Elbertin Andela. Zo lekker mee wat muziek. Nee maar de. Spannen. Kom nog een keer voorbij. Alex, jij kan voor Jimmy. Cecilia Sani van Bergenstoks, Alberts. Dirk Mama, Bert en Engel. Brechthout en Hessel van hetzelfde Rudy H.A. Vanaf de Larsen, nog één keer aan die handen op elkaar voor de kampioen Elbertin Andela. Alexander van Slotter van Hartstikke netjes gegeven door Alberts. Ja, we staan eraan verlaten. De volgende finale, Horstenstoelbaar, voor het Stinen Hinder, aangeboden door dokter Arts Stakga, gaat zo dadelijk beginnen. Albert, ga je. Vorig jaar op Iris Sexma met Koenbert van de Butemare. 2 jaar geleden Radboud Kulsdom met Last year, Iris Sietsma won with Koendert van de Butemare. In 2024, it was Radboud Kulsdom together with Gosse 526. And now we are going to move forward to the Stinen Hinder finals while we are enjoying our last round. De Nieuwmaars kampioen GVD Aaron Itzo staan. De Engelse Lopke van der Wel met Henk Hars. Bij de Heksterruim de rechtse van de Polen met Mengele Veurling.
And we're going to watch Merle Veuring together with Reitse van der Polen. We're going to watch Lopke van der Biel with Henk Hammers. And we're going to watch GP de Aron together with Itzen Hoekstra.